Hoi, leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. We zijn vandaag op de filmpremière van Onze Jongens in Miami, waar ik een rolletje heb mogen spelen. Hi there, where are you going? To the beach. Come with us. I'm fine. Ik heb super veel zin in vanavond, dus laten we lekker naar binnen gaan. Lekker naar binnen. Cause I only wanna dance with you. Dit is dus de loper. Dat heet de rode loper, maar hij is vandaag goud. Ik vind het super mooi. Zoals je kunt zien, het is lekker feestelijk. Want Onze Jongens is natuurlijk feestelijk. Er staan hier allemaal glazen. Nou mag ik natuurlijk geen wijn, want ik ben veel te jong. Ik heb de film nog niet gezien. Normaal krijg je altijd zo'n een dag dat je met de cast mag zien. En de crewleden en zo. Maar ik kon helaas niet. Dus ik ga hem vandaag voor het eerst zien. En hier komen dadelijk dus alle gasten binnen. Dus er zijn mensen uitgenodigd. En andere crewleden komen hier binnen en zo. We zijn dus nu in de zaal waar dadelijk de film Onze Jongens in Miami wordt vertoond. Wat ik jullie net al vertelde, ik heb hem nog niet gezien, dus ik ben echt super benieuwd. Het is dus Pathé Tuzinski of zoiets. En ik heb dus net gehoord dat hier heel vroeger wel eens de koningin naar deze zaal ging om een film te kijken. Dus dat vond ik wel cool op zich. Maar laten we even ergens gaan zitten. Hoppakee. Oude mannen die moeten zitten, zo. Gaan we gewoon zo. Ik speel dus Gijs, dat is dus de zoon van Jim Bakker in het verhaal. In deel 1, want er is ook een deel 1 van deze film, was dat best wel nog een jong jochie die nog niet van alle dingen wist en alles een beetje spannend vond en zo. Maar nu is het een puber die denkt van ik wil alles weten, ik ben nieuwsgierig. Op een gegeven moment is hij klaar met Nederland en dan denkt hij van weet je, ik ga gewoon naar mijn vader toe. En dan pakt hij gewoon een vliegtuig en dan gaat hij lekker naar Miami toe. En daar gaan allemaal dingen gebeuren en spannende dingen gebeuren vooral. Dus het is een hele superleuke rol om te spelen. Het lijkt soms een heel klein beetje op mij, maar ook soms totaal niet. Ik zou nooit alleen zomaar vliegen op, zoals ik super eng vind. Ik moet echt met mijn moeder gaan of mijn vader of met mijn gezin of zo. Dat zou ik echt niet doen. Nee, dat is niks voor mij. De leukste scène waren toch wel in Miami, sowieso de scènes. We waren een keer in een auto en dan reden er een auto voor met allemaal camera's erin en zo. En dan reden we door de straat heen van Miami en zo, dus dat was heel vet. Bij Gijs gaat het ook wel eens niet zo goed op school, vooral helemaal niet in de film, want daar gaan zijn punten echt omlaag. Nou gaat het bij mij wel oké. En dan krijg ik heel vaak de vraag van hoe combineer je dat nou? Nou ja, het valt best wel te doen. Nou ben ik natuurlijk best wel jong begonnen, dus ik ben er een soort van ingegroeid. Maar het is allemaal te doen en het is ook nog allemaal superleuk, dus dat houdt het allemaal heel lekker in evenwicht. Ik denk dat ik jou nu 4 jaar ken, want jij kwam auditie doen voor de eerste Onze Jongens. Ik twijfelde heel erg tussen 2 jongens en één daarvan was Mathieu. En Jim zei, je moet hem nemen, hij is gewoon de beste. Ik wilde hem zo graag als mijn zoon hebben en toen was hij nog heel schattig. 9-jarig jochie, nu niet meer. Nu is het een vervelend rotjoch geworden. Nee, maar toen was hij 9 en echt om op te vreten. En ik wilde gewoon dat hij mijn zoon werd. Je mag gelijk, met de beste. Ik keek hem aan en we gingen toen, moest ik een beetje instuderen. En moest ik de auditie doen en ik voelde meteen een soort van klik al dat ik dacht van... Ja, ik hoop dat ik het krijg, want het voelt zo goed. En ja, het is gebeurd, dus ja, deel 2. Ik ken Mathieu nu 3,5 jaar, denk ik. Nou, eigenlijk pas sinds deze film. Maar ik was wel meteen een beetje verliefd op hem, dus ja. Ja, dus kort maar hevig. Het is gewoon zo'n ontzettend leuke jongen. En ik weet zeker, ik ben er heilig van overtuigd, dat Mathieu een van de grootste sterren van Nederland gaat worden. En ik hoop dat over 10 jaar of over 5 jaar, wanneer het zover is, dat hij dit terug hoort en dat ik gelijk ga krijgen. Ik weet namelijk zeker dat ik gelijk ga krijgen. Ja. Een prof. Dus namelijk, en hij is heel eerlijk, maar hij is niet, weet je, hij is heel rustig en hij weet precies wat hij moet doen. Ik was best wel verbaasd eigenlijk, ik was best wel onder de indruk. De leukste scène met Mathieu, wat ik heel leuk vond was op het strand. Mochten we in het zand neerploffen en gewoon zo'n lekkere vader-zoon gesprekje. Pap, volgens mij heb ik gewoon een soort van brugklas burn-out. Ik leid onder de hoge verwachtingen van mam. Het geeft zoveel stress, pap. Als je met Mathieu en Jim samenwerkt, heb je 2 zangers op de set. Ja. En dat is wel veel grappig, want ik heb dan een koptelefoontje op. Oh. En zij hebben stiekem een zendertje onder de kleren verstopt. En als er af en toe pauze is, dan hoor ik ze gewoon duetten zingen. Continu, die twee. Ja. En goed, hè. Ze kunnen ook, ik kan namelijk niet zingen, dus dan is dat heel irritant. Zij kunnen het heel goed. Nou ja, hij ging de hele tijd die Amerikaanse figuratie serenades geven. Stond hij weer voor andere dames, stond hij weer te zingen, shallow van... Waarover hij het heeft. Al die dames die vielen in katzwijm, echt, die wilden hem allemaal mee naar huis nemen. Echt waar, ik lieg niet. In de film speelt Sanne Vogel zijn moeder. En Sanne kan één ding niet en dat is zingen. Dus één keer gingen jij en Jim Sanne vragen, ah, zing eens mee Sanne. En dat hoor ik ook op mijn oortje. Oh, ik weet dat, volgens mij neem ik hem ook af.
Ja. Ik verwacht dat de film heel erg leuk gaat worden, want Mathieu speelt erin, dus dan is die al leuk. Ja, ik ben wel benieuwd hoe Mathieu het gaat doen, want het is natuurlijk gewoon een vriend van me. En ik ben super trots op hem dat hij dit soort dingen mag doen en dat hij het allemaal kan doen. Dus ik ben super benieuwd. Deze film is zeer geschikt voor kinderen. Nee, niet geschikt voor kinderen. Geschikt voor kinderen. Jongens, heel veel plezier met de première van Stolens in Miami. Dankjewel. Do you want some VIP tickets? Thank you. No problem. See you. Hi. You want VIP tickets? No problem. Get it inside. The best seats. Get your tickets inside. Put your hands in. Ik vond het in het begin heel awkward, toen ik mezelf weer zag op de beeldscherm en ik wist dat iedereen aan het kijken was. Maar daarna was ik echt aan het genieten van de reacties. Echt, de mensen die lachten precies op het goede moment. Dus ja, ik vond het echt een geslaagde avond. Doe in ieder geval een blauw duimpje omhoog en vergeet niet te abonneren. En dan zie ik jullie in de volgende video. Laters!